left me fool. What? Told me that I was nothing without you. But after everything you've done, I can thank you for how strong I have become. Cause you brought the flames and you put me to hell. I had to learn how to fight for myself. And we both know all the truth I could tell. I just say this is, I wish you farewell. I hope you're somewhere praying. That is it. Ik weet wie dat is. Ik weet zelfs hun naam nog. Ik voel het alleen dat ik het juist uitspreek. Sofian? Ja. Sofian? Team Duncan of Lee? Ja. Ah. Ik weet vooral nog dat ik mega fan was van u en dat ik boos was dat je voor Duncan had gekozen. Ja. Dat weet ik nog. Maar die is er dit jaar niet meer bij. En we hebben het toen gehad. Dat komt nu allemaal terug toen ik omdraai en u zeg, ik heb u toen... Oh, wacht, in een lotto-arena gezet, denk ik. Ik zei van... Sportpaleis. Het Sportpaleis zelfs. Voilà, patat. En ik kom daar nu op terug. Wij hebben een geweldige job, dames en heren. Wij mogen hier elke dag opnieuw naar audities luisteren. En heel af en toe passeert daar een show. En dat was hier dus net gebeurd. Jij staat op dat podium, je hebt ons vast, je neemt ons beet, jij vertelt daar iets, jij doet daar iets. En dat vind ik waanzinnig, dat jij een goede stem hebt. Dat heb ik je vorig jaar al verteld. Dat is dus nog altijd zo. Die is zelfs nog gegroeid. Het enige wat je nu nog fout kan doen dit jaar... Je kunt al niet meer voor Duncan kiezen, maar het is voor iemand anders kiezen dan voor mij. Okay? Niet waar. Maar allez, proficiat, vriend. Echt waar. Welkom terug. Welkom terug. Even alle jokes aside. Duncan heeft wel een fantastische job gedaan bij u, want je bent wel waanzinnig gegroeid. Dank u. En je zult waarschijnlijk zelf ook nog heel hard gewerkt hebben sinds het vorige seizoen. Want wauw, wat heb jij hier net gedaan? Uw begin, uw laagte die je ondertussen hebt. Ik kan me niet herinneren dat je die toen ook al had. Nee. Ik denk dat je stem ondertussen aan het wisselen is. En volgens mij zit je er nog middenin, want dat zorgt er denk ik voor dat je soms wat moeite had, maar hey, elke keer als je stem wegschoot of als er iets gebeurde, dan kon je direct weer inpikken en het goed maken, want dan zong je daarna een noot waarvan we allemaal dachten, oké, we zijn dat vorige al vergeten. Wauw, ik denk dat we nog hele, hele, hele coole dingen met u gaan kunnen doen dit seizoen. Dank u wel. Ik hoop dat je voor mij kiest. Dank u. Ik vond dit zo'n knappe auditie. De manier waarop jij noten afwerkt is extreem professioneel. Elke fout die je hebt gemaakt, heb ik je meteen daarna vergeven, zoals Laura eigenlijk al zei. Want je raakt dan bijvoorbeeld de noot waar je op zit te wachten voor de helft. Maar die helft die pak je dan met de meeste overtuiging dat ik al bijna zou vergeten dat het begin even mis was. Dat vind ik een van de belangrijkste dingen, dat je niet van je stuk bent te slaan op een podium. Ik vind je mega graaf en ik zou je heel graag in mijn team hebben. Echt heel graag. Dank u. Ja, maar dat willen ze allemaal. Ja, tuurlijk. Ik ben zo verschoten van uw stem, uw warmte, alles. Dat gevoel, alles zat erin. De laagtes dat je nam, die warmte, dat zat erin, zonder zelfs te forceren. Je ging naar omhoog en je dacht, oh, ik ga dat hier niet halen, maar ah nee, shit, ik kan het toch doen. Boom, je hebt het weer dan gehaald. Dat is zo lief allemaal. Ja, zo mooi. Dat is maar mooi het gedacht. Is gewoon keihard waar. You are a star. Dank je wel. En iedereen heeft gezegd,
Ik hoop dat je in mijn team komt. Manneke, ik heb super lang in mijn team. Zeg je ook zo zenuwachtig? Was ik? Ja, ja, ik voelde de zweet over mijn lichaam. Echt, echt nat van het zweet. Zoals Meteor al zei, we waren echt naar een performance aan het kijken. Ja. Ja. Dank je wel daarvoor. Ja. Ja, inderdaad. Show. Het mag gaan gebeuren. Ik, ja. Het is aan jou. Meteor. Nog een ander ding. Ben, zal jij ooit naar een Coeli-show komen kijken? Nee. Och, je moet dat echt doen. Met mij. We gaan samen kijken. We gaan samen kijken. Alsjeblieft, er is mee, hoor. Hij heeft toch niet gekozen, zodat jij gaat er al vanuit dat hij voor u kiest. Je kan niet fout kiezen. Gemak. Ik kies voor Meteor. Ja! Ga naar uw vrienden en familie. Dank je wel voor deze geweldige, sublieme keuze. Tot heel snel, vrienden.